een zittende wolf. Het is niet een wolf die dus daar op zijn kont lekker in het gras zit. Maar toen zat hij dus te poepen. In hondenpoep kan een gevaarlijk beestje zitten, de Neospora-parasiet. Een koe die kan er een spontane abortus krijgen, zeg maar. En nou ja, dan ben je het kalf kwijt. En met alle gevolgen van dien voor de melkproductie. De melkproductie is dan dat jaar ook weg. Maar goed, de kortste klap is daar op dat moment ook om de koe op te ruimen, want je komt er nooit weer af. De koe blijft drager van de Neospora. Something that's not talked about, but is very important, are these non-depredation impacts that wolves can have on livestock production. Wolves can transmit Neospora caninium, which can result in the cow aborting a fetus. These are some of these secondary impacts that folks like you can have when wolves start hunting livestock on your farm.